It's Oonk Time. Let's start the show. Beste kijkers, welkom bij het programma Midden-Limburg op zondag. We hebben weer 2 mooie items voor jullie, spraakmakende items. En het eerste waar we mee gaan beginnen is de kunstroute op de Donderberg en Hoogvonderen, waar vele kunstenaars hun kunstwerken of hun activiteiten tonen aan het publiek. En vervolgens gaan we een indringend gesprek voeren met Ellie Klapdoor. Zij vertelt over haar ervaringen met incest en hoe dat doorwerkt op de kinderen van incestslachtoffers. En we gaan snel beginnen. Chris, je zit hier als voorzitter van de kunstroute. Het was een lang gekoesterde wens. Het was al een paar jaar in de pen, maar nu eindelijk is het zover. De eerste kunstroute-editie van de Donderberg. Wat is precies de kunstroute? De kunstroute is ontstaan door de gedachte van er zijn meer kunstenaars op de Donderberg en Hoogvonderen dan we denken. En die wilde ik eigenlijk uitlokken om samen te werken en samen iets groots op te zetten. Ja. Op de Donderberg en daar ook kinderen bij betrekken, dus we betrekken daar ook scholen bij. Want ook de kleine kunstenaartjes die worden groter. Dus, en het heeft ook tegelijkertijd de zin van verbinding. Verbinding van de wijk. Dat mensen leren van allerlei accommodaties die er zijn. Dat ze ontdekken wat er allemaal te doen is op de Donderberg. Dus tegelijkertijd is het een samensmelting van mensen om die te leren kennen dat de Donderberg anders is dan men altijd in gedachten heeft. Absoluut, want het is mijn favoriete wijk, dat weet iedereen wel van Roermond. En hij heeft heel veel te bieden, ook Hoogvonderen. Hoe heb je die kunstenaars allemaal gevonden? Hoe heb je die benaderd? Nou, ik heb ze niet gevonden. We hebben er wel wat moeite voor moeten doen. We hebben posters uitgebracht van dat we kunstenaars zochten. Dat is toch vrij goed gelukt. We beginnen een goede start al. We hebben al heel wat mensen. En die kunnen zich dan opgeven. Ja. En dan geven wij hun een ruimte, vrij kosteloos zeg maar. Waar hun de exposities kunnen houden. En aan wat voor kunstenaars moeten we denken? Ja, dat is in verschillende maten. Hè. Wat is kunst? Ja. Kunst is een heel groot woord en dat houdt in dat van schilderijen tot beeldhouwen tot glaskunstenaars. Allerlei kunstenaars zijn welkom. Ook muzikanten. Ik vind muziek ook een kunst. Dat is ook een kunstvorm, dus zeker. Zang, dans, we proberen het zo breed mogelijk. Ja. Wanneer vindt het plaats? Het vindt plaats op 26 oktober, op zondag. Dat hebben we bewust gedaan omdat zaterdags hebben de mensen het meestal te druk met boodschappen doen en de kinderen overal naartoe te brengen. En het is van 11 tot 5. 11 tot 5. En voor jou, wat brengt het jou dat dit nu tot stand is gekomen? Nou ja, het is voor mij altijd een droom geweest om eens wat meer kunst in beeld te brengen, zeg maar. Ja, dat mensen meer, vooral kinderen vind ik erg belangrijk, dat kinderen meer leren van wat kunst is en wat het inhoudt. Omdat, zo'n telefoontje, dat is geen kunst vind ik. Nee, dat kan. En dan denk ik van, met je handen werken en met je hoofd werken, je hersenen. Creatief zijn. Ja, dat is belangrijk. Ja. Doe je zelf ook iets tentoonstellen? Doe je zelf mee? Ik ga het wel doen, ja. Dus voor het eerst dat ik en wat gaan we zien? Ik ben meer grafisch tekenaar. Okay. Dat houdt in dat ik veel met rotoringpennen werk. En ik hou van al het pielwerk en zo. Ik werk niet graag met penselen, ik werk liever met pen. Oh, mooi. Dus ik doe het wel met penselen, ook wel. En hout inbranden doe ik ook. Dus ik ben op allerlei gebieden wel bezig. Mooi. Die dag moeten mensen zich daarvoor aanmelden of is het vrij toegankelijk? De mensen mogen allemaal komen, helemaal vrijwillig. Vrij. En we hopen dat iedereen het aandurft naar de Donderberg te komen. Ja. En dan wordt het een prachtige dag. Mooi. Weet ik zeker. Het is tot stand gekomen samen met 5, dus ik stel voor dat we Adam eventjes erbij roepen en dat we hem gaan vragen hoe hij dat nou beleeft. Ja Adam, jullie van 5 zijn helemaal betrokken bij dit project, de kunstroute van de Donderberg en Hoogvonderen, jouw werkgebied. Ja. Hoe is dat zo tot stand gekomen? Hoe is dat in stand gekomen?
Chris die heeft heel lang al tekenlessen op Donnerberg Hoogvonderen, eigenlijk bij Gotcha, waar al die buurtbewoners van de Donnerberg Hoogvonderen mogen en kunnen aansluiten. Daar is geen leeftijdsverschil, daar zijn ook geen leeftijden aan gebonden. Ik ben in gesprek gegaan met Chris van, wat zou het hier eigenlijk verder moeten gebeuren eigenlijk? Wat zouden jullie nog meer willen? En hoe kunnen wij jullie daarin ondersteunen om dat te waar te kunnen maken? We hebben 8 juli 2023 hebben wij een expositie georganiseerd op het Donnerberg in het winkelcentrum. Dat was een succes. Daar is ook inderdaad de buurtbewoners samen met Chris gaan praten van hoe zou het anders kunnen? Wat zou het anders mogen? Toen is het idee ontstaan om een kunstroute te organiseren op Donnerberg en Hoogvonderen. Dat is iets unieks eigenlijk, dat is nog nooit op Donnerberg is het geweest, en ook niet in de Hoogvonderen. De expositie was goed. En het smaakte naar meer. Ja, het smaakte naar meer. Ja. Groter, mooier. Ik ben toen met Chris en andere buurtbewoners, ook de kunstenaars die op het Donnerberg Hoogvonderen wonen, zijn we samen bij elkaar gaan zitten van hoe willen jullie dat eigenlijk? Hoe zouden jullie dat willen? En waarin kunnen wij jullie eigenlijk ondersteunen? En daar waar nodig is ook verbindingen te leggen met andere kunstenaars, andere organisaties, andere buurtbewoners. En dat dit wel dan een succesvolle activiteit wordt eigenlijk. En dat is gelukt? Tot nu toe loopt het heel goed. Ja. En er zijn ook verschillende andere organisaties die zijn eigenlijk bij betrokken. We hebben morgen een gesprek bij Maakplaats. Dat is het bekend. En daar hebben we een gesprek mee. Dus om te kijken van hoe kunnen we dit nog meer een grotere succes van maken eigenlijk. Het gaat steeds de goede kant op eigenlijk. Het betreft de Donnerberg en Hoogvonderen, ook in verbinding dan samen. Zijn er die kunstenaars, moeten die daar ook wonen? Of krijgen ze zijn het kunstenaars van overal die een locatie toegewezen krijgen? Wij kijken Roermond-breed eigenlijk. Alle kunstenaars die in Roermond wonen, die mogen eigenlijk gebruik maken zijn welkom. Die zijn welkom, die krijgen een podium aangewezen. Wat het heel mooi maakt, dat kunstroute op de Donnerberg Hoogvonderen is, er zijn verschillende organisaties op de Donnerberg Hoogvonderen en we willen de organisatie wil eigenlijk een verbinding leggen tussen al die organisaties door een kunstroute te organiseren. Dus vanuit de componistenbuurt gaan die bezoekers kunnen ze naar de kinderboerderij die op de Donnerberg is. Van daaruit kunnen ze naar de Vincent van Gogh basisschool. En zo gaan ze weer naar het winkelcentrum en de Donderie. En dat gaat dan hele Donnerberg en Hoogvonderen gaat dat rond eigenlijk. Als een lint, zeg maar. Gaat dat verder. Ja. Prachtig. Zijn er nog kunstenaars die zich aan kunnen melden? En waar kan dat? Kunstenaars kunnen zich aanmelden tot 1 oktober. Ja. Wij hebben een Facebookpagina en Instagram-pagina. Dat staat er allemaal informatie daarop. Daar kunnen ze zich aanmelden. En dan mogen ze nog meedoen dus? Ja, tot 1 oktober kunnen ze zich aanmelden eigenlijk. En we hadden het net al gehoord van Chris, zang is ook een kunstvorm. Ja. Toneel is ook een kunstvorm. Ja. Dus het kan in de breedste zin. Ja, dat is eigenlijk breed. En je kan met al je kunstwerk kun je gewoon melden. Ja, want er zijn heel veel creatieve mensen wat mooie beelden maken of wat dan ook. Ja, we willen het natuurlijk heel graag zien. Ja, mooi. Nou, we wensen jou heel veel succes. Ik denk dat het hoog tijd wordt om eens een van die kunstenaars hier aan het gesprek te krijgen. Ja. Zullen we dat doen? Ja, nodigen we die uit. 2. Dan gaan we met de eerste beginnen, met Joël. Ja. Dank je wel. Okay. Als kunstenaar wil je niks lievers dan dat jouw kunstwerken onder de mensen komen, dat het te zien is. En dit is natuurlijk een uitgelezen moment om dit te doen. Ja, klopt. Hoe ben je daarbij betrokken geraakt? Ik zit op de tekenclub Le Crayon, waar we les kregen van Chris Dame. En daar is eigenlijk ook dat idee ontstaan om een kunstroute te organiseren. En daarbij ben ik ook terechtgekomen in het organisatiecomité.
Oké. En voor jouzelf was het meteen zoiets, niet iedere kunstenaar durft alles te laten zien, zeg maar. Nee, klopt. Ja, ja. Ja, hoe zit dat bij jou? Ja, ik noem mezelf ook nooit echt een kunstenaar meer, echt een hobbyist. Dus het is natuurlijk soms wel spannend om te laten zien wat ik maak. Van ja, is het wel goed genoeg? Maar ja, dat blijf je altijd wel houden. Maar uiteindelijk vind ik het ook altijd wel leuk om mijn dingen tentoon te stellen en gewoon verbinding te maken met andere mensen en erover te praten en een gesprek erover te beginnen. Van wat het is en wat ze er leuk aan vinden. En dat vind ik toch altijd wel heel leuk. Je bent zelf waarschijnlijk ook geïnspireerd geraakt door iets wat je meegemaakt hebt, gezien hebt of iets. Vertel. Ja, ik maak zelf heel veel surrealistische portretten en gezichten. En ook hele rare figuren, eigenlijk een beetje cartoonachtig. Ja. Dus ik lees ook heel veel Japanse strips van Junji Ito, Hideshi Hino. Dat zijn een beetje de horrorverhalen uit de Japanse stripwereld. En daar ben ik ook heel erg door geïnspireerd geraakt. En dat zijn wel een beetje mijn idolen eigenlijk. Is het nou ook jouw droom om dadelijk anderen te inspireren met wat jij dadelijk laat zien? Dat zou wel heel mooi zijn, ja. Ja. Zeker. En als jij op de tekencursus zet, zeg maar, zullen we zeggen, dat zijn natuurlijk allemaal heel verschillende mensen, heel verschillende wensen en heel verschillende dingen die ze maken. Ja, klopt. En hoe gaan jullie samen dat dan, ja, want je hebt 1 cursusleider neem ik aan, hè? Dat is, ja. Hoe doe je dat dan? Hoe inspireert hij jullie? Hoe gaat dat? Nou, het fijne aan Le Crayon is dat we echt gewoon ons eigen ding mogen doen. Dus we hebben niet heel vaak opdrachten. We kunnen gewoon maken wat we zelf willen en daarbij ondersteuning krijgen. Ja. En daardoor inspireer je elkaar ook. Dus ik maak nu bijvoorbeeld mee dat ik met 2 anderen een soort van samenwerking aan ben gegaan door tekeningen te maken. Iemand anders kleurt ze in en weer iemand anders maakt er een collage van. Dus we inspireren elkaar wel heel erg. Dat vind ik ook wel heel mooi. Dat is ook mooi, die verbinding. Ja, zeker. Wat de kunstroute ook wil doen, zeg maar, verbinden. Ja, fantastisch. Wanneer is die voor jou geslaagd dadelijk, die kunstroute? Als er heel veel verbinding is gecreëerd tussen verschillende kunstenaars, als we elkaar hebben een beetje leren kennen, van elkaar dingen hebben gezien, dat lijkt me toch wel het belangrijkste inderdaad. Dat je gewoon connecties tussen kunstenaars ontwikkelt. Mooi, ja, we zijn heel benieuwd naar de uitslag en wat je allemaal tentoonstelt. En wij wensen jou heel veel succes en vooral heel veel plezier. Ja, super, dankjewel. Ja, Astrid, ook jij bent betrokken bij dit project en ik ben heel benieuwd. Wat ga jij zelf als kunstenaar nou laten zien aan ons? Ja, dat is best een moeilijke keus, want ik ben heel breed. Dan maak ik iets in zwart-wit, dan doe ik heel veel met kleur. Ik teken ook wel. Dus ja, ik heb zoveel staan, daar moet ik nog echt over nadenken. Maar het je meeste moet nog keuze maken in wat je laat zien. Wat me aanspreekt is mensen, schilderen, portretten. Dus ja. Dat past echt bij jou? Ja, en kleurrijk. En kleurrijk, ja, dat zien we. Saai, ja. Dus, ja. Nee, ja, mooi. Doe je dit al lang? Ja, ik heb inderdaad zo'n 12 jaar geleden ooit bij Maximina begonnen. Dat was ook een schilderclubje en daar hebben we toen een kunstenares, het Herkpers, heeft ons een beetje leren met kleuren omgaan, hoe je dat moet mengen. En van de een kwam het ander en op een gegeven moment was het allemaal zo leuk. En toen ben ik daar moeten stoppen. En toen kwam ik bij Le Crayon terecht. Ik dacht, ik vind het zo leuk daar. Ja. Echt. En wat maakt dat nou zo leuk? De verschillende leeftijden, Ja. dat je elkaar inspireert. Chris is echt een hele grote inspirator, die doet het zo geweldig. Mooi. Ja, daar leer ik ook veel van. Want dat andere clubje was alleen maar schilderen. Maar nu doe ik ook wel tekenen en dan doe ik wel eens met potlood. Je kunt dan nog veel meer dingen doen, dat moet ik ook nog ontdekken. Dus je wordt uitgedaagd? Ik word uitgedaagd. Mooi, ja. Dat is het. En zie je dan ook aan anderen, wat anderen maken, dat je denkt, oh, dat zou ik ook wel eens willen proberen? Ja, echt. Er zit heel veel talent. Ja. Heel veel jongere meiden die maken fantastische strips. Er is een ouder iemand dat ik denk, nou, 88 en die maakt dit. En een mevrouw die kan heel goed met kleurpotloden, heeft ze een indiaan gemaakt. Ik zeg, hoe doe je dat toch? Met heel veel geduld. Dat is het enige wat ik niet heb. Het moet geen weken duren voordat mijn schilderij af is. Ja. Dat moet ik ook leren. Ietsje sneller. Een beetje, Ja. maar het inspireert ontzettend. Dan denk ik, oh, dat ga ik ook eens proberen. Zoals ook, Chris had me iets met 2 vogels. Ik weet niet meer hoe ze heten. Ja, ik zeg, maar dat kan ik niet. Ja, zegt hij, gewoon proberen, gewoon doen. Ja.
En het heeft me wel moeite gekost, maar ik ben er wel trots op het eindresultaat. En dat vind ik dan zo leuk, dat niet alleen de medeclubleden, noem ik het maar even, je inspireren, maar dat ook Chris met dingen komt van, probeer dat nou eens, ga eens een andere weg in. Want ik was altijd heel vasthoudend, alleen maar met acrylverf werken. Maar ik heb ontdekt dat met die zachte potloden is leuk, met stiften leuk, met potlood, dus ja. En dat is ook het mooie wat we straks hoorden als mensen uitgedaagd worden, maar mensen ook ermee in aanraking komen. Want vaak kom je er niet meteen mee in aanraking. Nee, en dit is laagdrempelig, voor iedereen toegankelijk. En het geeft ook een positieve vibe aan de Donderberg en Hoogvonderen. Ja. Dat er iets leuks gaat gebeuren. En ik verheug me er heel erg op en ik hoop dat het heel succesvol gaat worden. Ja, daar gaan we zeker van uit, natuurlijk. We hoorden het Chris ook straks zeggen, van het was echt wat achter de deur allemaal speelt, dat zie je normaal niet. En dat kan nu een etalage krijgen door middel van die kunstroute. Juist, precies. Ja. En wie nodig jij allemaal uit om te komen kijken? Ik denk mensen, vriendenkring, familie. Ik zet het op Facebook en ik deel dat een paar keer. En ja, ik hoop natuurlijk dat zoveel mogelijk mensen gaan komen. Ja, zeker. En flyer. Want dat verdient het. Ja, zeker. Het verdient heel veel aandacht. Ja, zeker. We zijn er al maanden mee bezig en om het echt tot een succesvol project te maken. Ja. En ik zie er echt naar uit. Ik ben benieuwd. Ja, ik ook. Spannend. Echt, ja. Nou, het is wel een hele positief iets voor de Donderberg en Hoogvonderen. En uniek inderdaad, wat al gezegd werd. Je ziet het eigenlijk nooit in wijken. En nu deze 2 wijken die nou de aftrap maken. Wie weet wat er straks volgt. Ja, en wat ik ook leuk vind is dat de scholen erbij betrokken worden. Ja. Chris en ik zijn dus al bezig geweest met de kids om een schilderijtje tot stand te brengen. Mooi. En dan met de onderwerpen die hun interesseren. En de scholen stonden daar ook voor open? Ja, ze waren allemaal enthousiaste leerkrachten. Die zijn er ook bij om het een beetje te begeleiden. Heel belangrijk, want vaak gaat de tijd toch op aan lesgeven. Ja. Maar het creatieve voor kinderen, ja, dat moet opbloeien. Zeker. Die kans moet je krijgen. Kinderen waren ook heel erg enthousiast. Ja. Oh, mooi. Ja. Nou, dus ook jij heel veel succes. Dankjewel. En vooral heel veel plezier. Ja, dat gaat zeker lukken. We zijn heel benieuwd naar het eindresultaat. Oké. Dankjewel. Jij ook bedankt. Ja, beste kijkers. Het was natuurlijk fantastisch als jullie allemaal komen kijken naar de Donderberg en Hoogvonderen, naar de kunstroute. Geef je op als je kunstenaar bent of iets te tonen hebt. Meld je nog even en op Facebook of bij 5 aan. Doe mee en anders kom kijken en word je vooral geïnspireerd om volgend jaar mee te doen. Dankjewel. Het gezin is de plek op aarde die een veilige plek zou moeten zijn. En toch is dat niet altijd het geval. Soms is er sprake van geweld, soms zelfs van seksueel geweld. En onze gast vandaag, Ellie Klapdoor, hartelijk welkom. Jij bent gekomen om daarover te vertellen, want je hebt een indrukwekkend verhaal. Je bent er goed uit naar voren gekomen. En je wilt vooral aandacht vragen voor de kinderen van incestslachtoffers. Want je hebt zelf incest meegemaakt in jouw jeugd. Dank dat je hier wilt komen en zo openhartig wilt zijn. Ik wil graag met je terug in de tijd gaan. Als je teruggaat naar de eerste herinneringen van je stiefvader, want hij is degene die dat gedaan heeft. Wat voor beelden komen er dan bij jou boven? Vanaf het 4e jaar eigenlijk, mijn moeder was ongehuwd, dus ik kende geen vader. Nou, en dan krijg je aandacht van een vader, dat is leuk. Maar hij ging steeds verder. En op een gegeven moment op seksueel gebied was maar voor mij niks onbekend meer. Toen was ik een jaar of 11. Maar hoe begon dat dan? Nou, heel semier, heel stiekem. Eigenlijk kun je dat niet eens herinneren wanneer het precies begon. Omdat het steeds ietsjes verder gaat. Dus het precies wanneer, maar ik weet dat het vanaf mijn 4e jaar was er iets wat niet klopte. Ja. En je stiefvader gaf eigenlijk aan dat het wel normaal was. Ja, alle vaders doen dat. Dus ja, je kijkt ook heel vreemd naar je vriendinnen en dergelijke van, hoe zal die het met vader doen? Ja. Doet hij ook al die handelingen? Maar je mag er niet over praten. Want dat hoort niet. Nee, dat hoorde niet. Dat was een geheim van ons tweeën. Ja. Je groeide toen op in een dorp in Friesland. Op een gegeven moment had je zoiets van, dit is toch niet goed, blijkbaar. Wat was de reden dat je toch actie bent gaan ondernemen? Nou, ik heb eigenlijk altijd wel actie ondernomen. Ik heb zelfs 40 jaar na de lagere school een onderwijzeres leren kennen. En die zei,
Die kon zich mij niet herinneren totdat ze met haar man sprak en de foto's, want die was ook onderwijzer. Ze zei, er was wat met Ellie. Ze zei, maar toen de tijd wisten wij daar niks van. En wat voor signalen had zij dan gezien? Brutaal, ja, uitdagend. Alles wat niet mag deed ik en dergelijke om aandacht te krijgen. En ze zei, als we het nu gedaan hadden wat we nu weten, hadden we actie ondernomen. Maar toen wisten wij het niet. Nee. Het speelde op een gegeven moment, maar je bent ook, je hebt het toch op een gegeven moment aan je moeder gemeld. Nou, ik ben op een gegeven moment ook naar het politiebureau gegaan. Nou, die zeiden, je moet niet zo rare verhaaltjes hebben. Dus ging je weer naar huis teleurgesteld. Ik ben een jaar naar een internaat geweest. Ik moest een net meisje worden. Ben ik nooit geworden. Maar in elk geval, toen heb ik met mijn toenmalige vriend, dat is mijn ex dan, daar ben ik 33 jaar mee getrouwd gebleven, verteld van wat er gebeurde. En toen hebben wij gewoon net gedaan of ik zwanger was. Ik was 16 toen ik trouwde, ook nog maar net. Dat was de manier om bij je stiefvader weg te komen. Om uit het gezin weg te komen. Ja, en toen raakte ik zwanger van mijn eerste kind. En toen heb ik het aan mijn moeder verteld. Nou, die is naar de pastoor gegaan met die man en werd vergeven door de kerk en ze gingen zo weer verder. Ik ben toen naar het huis gegaan omdat we getrouwd waren. Want ja, dat gebeurt dan en je hebt dan al je moed bij elkaar geraapt en verzameld. Je bent naar je moeder gestapt. Hè? Want het is best wel zwaar dat je zoiets zegt van iemand die in dat gezin zo'n belangrijke rol heeft. Ja. En dan reageert je moeder zo. Hoe voelde je je toen? Nou, ik heb er gezegd van, let op mijn zusje. Die is 10 jaar jonger dan mij. Daar had ik echt angst. Mij was het overkomen. Oké, maar mijn zusje mag dat niet overkomen. Nou, ze zal erop letten en ze is er nooit weer over gepraat. En jaren later hoor je dat het zusje toch ook gebruikt is. En die heeft het, en het buurmeisje, en die heeft het aan mijn moeder verteld. En mijn moeder zei, je mond dicht houden, nooit weer over praten. En waarom denk je dat ze dat zei? Was dat de cultuur of het dorp of het geloof? Of? Nee, geen geloof, dat absoluut niet. Maar ja, gewoon de angst of zo. Ik weet niet of die man haar in de tang had. Geen idee. Dus in feite, je kreeg geen gehoor en je vertrouwen raakt ook ondermijnd in mensen en misschien in mannen in het bijzonder. Ja, nou, je had nooit geleerd om nee te zeggen tegen mannen. En dat heeft me behoorlijk wat gekost. Zoals? Nou, als we toenadering tot je zocht, durfde jij geen nee te zeggen. Want het werd toch altijd ja. Je wist waar het op uitdraaide? Ja. Maar je dacht dat het onvermijdelijk was? Ja. Totdat ik na mijn scheiding ging bij een alleenstaande club. En daar was, nou, zullen we nog vanavond ergens een hamburger eten? Ja, prima. En we zitten daar en nou, hoe leef je en zo. Nou, ik zei, ik heb een hondje. Oh, dus jij moet straks naar huis. Ik zei, ja, ik ben hier puur voor vriendschap. En ik ben naar huis gereden en ik denk, ik kan nee zeggen. Ik kan nee zeggen, heerlijk. Maar toen was ik bijna 50, hè. Eindelijk geleerd om nee te zeggen. Ja, want je geeft ook aan van, dit zijn natuurlijk heel ingrijpende gebeurtenissen. Je hebt dat later wel verwerkt. Maar het werkt nog heel lang door in jouw leven. Ja, tot nu toe nog, altijd. Wat merk je daar nu nog van? Het vertrouwen in mensen. Ik kan nooit me 100% geven voor bij de mensen. En dat vind ik heel erg. Ik wil mensen graag vertrouwen. Maar het lukt niet. Maar hoe zit je hier nu dan? Gewoon van, eigenlijk heel, heel plezierig. Er gelooft geen mens eigenlijk. Maar ik kan het naar buiten dragen en ik hoop dat ik anderen ermee help. Want mijn kinderen, die hebben nooit geen incest meegemaakt. Want je bent heel bang dat je te ver gaat. Maar mijn kinderen zijn wel beschadigd, omdat hun moeder beschadigd was. En hoe zet zich dat dan voort in de generaties? Nou, zoals mijn dochter heeft nooit met haar vader kunnen stoeien. Ik stimuleerde het wel, maar hij zei je verkrampte helemaal. Dus die heeft eigenlijk niet de echte vaderverbinding kunnen krijgen. Dus je schoot gelijk in een soort paniekmodus van vroeger. Ja. En met de jongens, ik heb één zoon die is vrij groot. En dat was nogal een knuffelbeer.
En die begon me op een gegeven moment zo stijf te knuffelen. Het liet me niet los. Ik werd doodsbang. En ik heb daar een verdriet van gehad. Ik denk, ik kan mijn eigen zoon niet eens lekker knuffelen. Dus dat zijn hele pijnlijke dingen. Maar het zijn wel dingen wat mijn kinderen ook meemaken. En die hebben altijd geweten van wat er met moeders gebeurd Want is. je hebt het ooit verteld, hè? Later, je komt dus uit Friesland en je hebt ook daar op scholen voorlichting Ja, ik heb gegeven scholen over dit voorlichting, verhaal. ja. En op een gegeven moment was je ook op een school waar jouw dochter in de klas zat. Ja. En, want ze wilde meewerken, zij wilde wel vertellen van hoe het is om een dochter te zijn van zo'n moeder. Nou, dat was heel ingrijpend. Wist je van tevoren wat ze ging vertellen? Ja. Ja, dat had ze me wel verteld. Ze had dat zelf opgeschreven en daar bemoeien we dan verder niet mee. Het zijn haar woorden. En ik vond het heel indrukwekkend en ik was heel trots op haar. Hebben jullie het daarna nog wel eens over gehad met de kinderen en ja, wat ze daarvan gemerkt hebben, wat ze daar nog steeds van meenemen? Nou, met één zoon heb ik dan geen contact meer na de scheiding. En de andere zoon, ja, ze hebben het gewoon heel moeilijk met mij. Omdat, ja, het zijn mijn kinderen, maar ik heb die binding niet zo erg. Omdat ik die bindingsangst gewoon heb. Je durft niet, want je zal toch wel weer besodemieterd worden. Maar met mijn dochter gaat het ondertussen heel veel beter. Ja. Ik kan me voorstellen dat je ook een heel proces doorlopen hebt om daar te komen waar je nu staat. Wat heeft je geholpen in dat proces? Nou, ik ben nou ruim 1,5 jaar geleden heb ik de EMDR-therapie gedaan. En heb ik de laatste stukjes eigenlijk verwerkt. Eindelijk. En die therapie had 60 jaar geleden moeten zijn. Toen was hij er nog niet, hè? Toen was hij er nog niet. Maar dat had heel veel gescheeld. Ja. Nou is het dus geweld binnen het huishouden, achter de voordeur zal ik maar zeggen, is iets waar weinig over wordt gesproken, wat toch voorkomt. Want de cijfers zijn niet helemaal duidelijk, maar het is natuurlijk enorm ingrijpend ook voor latere generaties. Wat zijn de lessen die jij zelf hebt geleerd van, ja, als het gaat om signalen van het misbruik? Laten we daar eens naar kijken. Kinderen, ja, je hebt ze heel in twee soorten. Of die trekken zich helemaal terug, of de anderen zijn hondsbrutaal en gaan met alle jongens mee. En dat heb jij op een gegeven moment ook gedaan, ja, hè? Jij dacht, hij zou me niet alleen hebben. Dus ja. Dus dat zijn signalen waar je als ouder of verzorger op moet letten van zich terugtrekken. Het of kan een rode vlag zijn. Ja, of dat ze ineens gaan bedplassen weer en dat soort dingen allemaal. En niet bij vaders op schoot willen zitten of zoiets. Maar ja, er zijn ook moeders die het doen, dus bij jongens. Ja. Maar gewoon dat je je toch afhoudt van de persoon die dit aandoet. Ja. En wat heb je dan meegekregen van wat jouw kinderen hebben meegekregen, dat intergenerationele verhaal? Ze kijken heel raar tegen hun moeder eigenlijk aan, want ze weten wat er met hun moeder allemaal gebeurd is. Die soort beelden hebben ze. Ik heb mijn kinderen eigenlijk opgevoed bij jongens respect voor de meisjes hebben. Meisjes, leer nee te zeggen en dergelijke. Dus, en altijd eerlijk zijn naar je kinderen, maar soms kan je te eerlijk zijn. Maar ja, dat zeg je achteraf. Heb je misschien te genuanceerd verteld? Nou, omdat het eigenlijk ook wel moest, want mijn schoonouders woonden in hetzelfde dorp en daar mocht mijn dochter wel logeren. Aan de andere kant van het dorp mocht ze niet logeren. Ja. Even terug naar dat dorp. Je zit in dat dorp, je bent dan jong. Je hebt dat wel verteld, het komt niet naar buiten. Kon je daar met andere mensen over praten? Je dacht dat die vriendinnen dat ook allemaal deden met hun vaders. Ja. Had je ergens iets waar je dat kwijt kon? Nee, nergens. Ja, oké. En tegenwoordig zijn er dan organisaties waar mensen contact mee op kunnen nemen als er signalen zijn of als er zelf echt sprake is van misbruik. Ja, nou ik ben dan bij oprichting geweest van de eerste vereniging tegen seksuele mishandeling in de jaren 60. Ja. En toen begonnen ook de praatgroepen en zo te komen. Dus, en daar ben ik eigenlijk wel heel trots op dat we daarmee begonnen zijn. Dus. Ja, maar er is nu veel meer aandacht hè, Ja, voor geweld tegen gelukkig. vrouwen in de publieke ruimte. En Ja. het schijnt dat het ook ontzettend is toegenomen, de agressie van mannen. Dat had ik ook niet in de gaten, maar dat blijkt dan uit onderzoeken. Heb je enig idee hoe dat komt? Het fatsoen en de opvoeding. Tegenwoordig hebben ze weinig tijd om kinderen echt normen en waarden
wat mag wel, wat mag niet bij te brengen. Want ze werken allemaal. En ja, ik denk als moeder zijnde thuis is dat je toch meer signalen oppakt en dergelijke. Oké. Tot slot, wat zou je de mensen die dit gaan zien, online of op televisie, wat zou je die mee willen geven naar aanleiding van die boodschap die je hier wilt brengen om aandacht te vragen voor de kinderen van incestslachtoffers? Dat daar meer begeleiding voor komt. En hoe zie je dat voor je? Ja, dat is heel moeilijk, maar toch gewoon ook vanuit de hulpverlening en dergelijke, dat die begrijpt van wat er eigenlijk voor invloed het op die kinderen hebben. En als zoals die kinderen van mij zijn ook allemaal bij maatschappelijk werk daar eigenlijk terechtgekomen. Maar heel vaak weten ze niet hoe ze daarmee om moeten gaan. Dus in feite zal er ook op professioneel gebied meer bijscholing, meer bekendheid moeten komen. En misschien in het onderwijs. Ja, en vooral, kijk, ze kijken naar hun moeder en dan zien ze een oude man met een kind bezig. En dat was hun moeder. Ja, dat is een heel verwrongen beeld. Ja, want je bent natuurlijk veel meer dan dat stukje geschiedenis. Misschien is dat wel mooi om mee af te sluiten. Je woont tegenwoordig in Limburg. Hoe ziet jouw leven er tegenwoordig uit? Ik probeer echt de draad heel goed op te pakken. Mijn man is nou een half jaar geleden opgenomen voor vanwege dementie. Dat is ook een van de dingen van mijn verleden. En hoe hij reageerde, had het misschien langer thuis kunnen wonen. Maar door wat ik meegemaakt heb, kon dat niet meer. Dus dat heeft zelfs dan nog gevolgen. Ja, en ik probeer het zoveel mogelijk nog te genieten en heel veel dingen te doen. Wat doe je dan bijvoorbeeld? Nou, ik aquajogging, ik doe aan gym, aan koor en met de hond veel wandelen, fietsen en ja, heel veel. Ben je gelukkig, Ellie? Soms wel, soms niet. Je bent heel eenzaam. Omdat je hier als Noorderling in het zuiden komt wonen. Dat is emigreren binnen Nederland. En je krijgt heel weinig aansluiting. En dat vind ik heel jammer. Nou, ontzettend bedankt dat je hier je verhaal wilde komen doen. Graag gedaan. Ik hoop dat het helpt. Ja. Hey, dankjewel. Beste kijkers, dit was Midden-Limburg op zondag. Dank voor het kijken en dank aan de gasten die hun verhaal hier kwamen vertellen. Heb jij nou een mooi verhaal of een mooi item voor ons wat je in de studio of hier in de kampeerwinkel wil komen vertellen? Meld het bij ons en wellicht ben je dan binnenkort bij ons te gast. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.